Een concert waarin hij alle gedachten van skade muziekstijlen tekeer komt en dat het publiek mijn naam wordt in een jongvol sfeer en verrassingen. Het is tijd om er wat meer over te jaren en dat doen we maar zien iets maar van Excelsior en Jan Dijkstra van de Hellingbaas. Met je heren. Goedemiddag. Ja. Nou, Jan, van de Harkens, die hem nog net kennen, hè? Wat ben je kijkt? Nou, wie ben het koor de Hellingbazen en we waren voor hen altijd een Shanty-koor, maar toch dat de Shanties er al een beetje uitgaan, zongen we die nog wel een proten, maar we zijn over het breder. Dus we zongen over van de Beatles en Elvis Presley en Bob Dylan en zo. Dus we gaan over een breder repertoire. Van alles wat. Nou, Van alles wat. En dan hebben we Excelsior. Brassband. Ja, we zijn een brassband. Wij gaan net naar concoursen, maar wij richten dus nou op uiteindelijk concerten en liedskalige dingen in het dorp en om het dorp heen. Nou, dan ga je maar 3 mei ga je hem dus een Maitidsconcert. Hoe is dat idee ontstaan trouwens? Nou, wie had contact gehad tussen Sibben had me bellen en toen hebben we contact gehad over van wonen en omstreken willen ze iets unieks organiseren willen. En daar kwam dit uit wij. Ja. Zodat de mensen van wonen en omstreken een bijzondere jongen gaan kennen. En ja, dus een breed repertoire zit daarin. Van alles wat. Je komt uit alle beide groepen, ik zou zeggen, uit dezelfde om jou in. Ja, we komen uit dezelfde om jou in. Alleen wij als muziekkorps zitten we dus wel met een oor publiek uiteindelijk. Ja, oor publiek. Maar wel mensen die meer van brassband horen. En Jan zijn groep met de Hellingbaan of zijn koor, die zit natuurlijk ook op een heel breed stuk publiek. En we zijn van het is beide wel onttrekkelijk. En wat soort mooi was dat we een keer binnen gaan. En dat we dan uiteindelijk een mix maken van muziek. En ik nog andere keer opziekje met stukken. Ja, want dit wordt eigenlijk een heel bijzonder concert. Ja, dit wordt zeker een heel bijzonder concert. En daarvan had door de Hellingbazen de eerste 24 minuten. Daarna komen we 24 minuten met ons repertoire. En dat is wat Fries en wat andere dingen. En dan doen we gezamenlijk nog een stuk dorp van Wim Sonneveld. En de teksten van het lied van de vrede. En daarna komt de Hellingbazen weer naar de pauze en Excelsior naar de pauze. En die over dan toegeeft te jaren met kwander. Een toegeeft, maar dat is natuurlijk al vast oefening met kwander, hè? Ja, we zijn al een paar keer binnenwandelen geweest. Juist. Ja, en hoe vaak al? Want je maakt het net in je keer, denk ik al wel. Nee. We hadden al volgens mij 3 keer met elkaar oefenen. En daar in de weken oefenen we natuurlijk in de sporthal. Daar zitten we samen. En dat wordt wel heel bijzonder. Want ja, dat is een mooi gebeuren. En we hadden dan volgens mij, Sipi, had je hem dat beeld bij hem bij de Confest Ja, wij houden dus ook een paar klassieke muziekstukken erbij. En één dat is Conquest of Paradise van Gillis. Oh ja. Dat is een prachtig stuk. En dan zongt het koor. Vol moeilijk, hè? Ja, is heel moeilijk. Het is een moeilijk stuk, maar het is wel een spektakelstuk, laat ik het zo zeggen. Ja. Ja, had je er dan ook beelden bij of zo? Ja, wij hadden er beelden bij. Wij hebben dan uiteindelijk beelden van de film. Die laten we dan tegelijk zien op een beamer. Dat is een scherm van 2 bij 3. En dat hangt tegelijk met het spelen en het zongen van het muziekstuk. Nou, 2 bij 3 heel groot. En dat denk ik echt, had er tekst op komt, had ze mij jongen kennen? Ja, er komt wel tekst op van bepaalde versjes, maar dat van de Confess of Paradise, daar komt geen tekst bij. Maar er zijn inderdaad versjes die het jongen, daar zit wel tekst bij. En zoals jongen van Worsterlof, dat had u dirigent zelfs schreeuwen, je mag heel graag keurje. Juist. Dus je keurt altijd om van woorden heen en daar had er een prachtige lied op maken. En dan nemen we de mensen mee op zijn mooie kuiertocht. Dus dat is wel heel mooi. En ja, zo gaan we en Yesterday van de Beatles zongen we. En daar, op bepaalde stukken zit wel tekst bij. Juist, en dan had Excelsior natuurlijk brassband echt zulke noemers. Jazeker, wij hebben onder meer een mooie mars, Slateburn. Want in zo'n concert moet eigenlijk altijd een mars in zitten. Ja. Nou, daar beginnen we dan ook mee. Is voor hij komt er meestal een beetje weg, de scoort. Ja, dat zet voor. Je bent we tegenom? Ja, dat is voor eigenlijk een inkanaler, laat ik het zo zitten. En dan hebben we een stuk dat is van Erik Bol, dat is Indian Summer, dat is een 4-delig stuk. En dat gaat uiteindelijk over de Amerikaanse bevolking. The Great Chief Speaks, dat is het eerste stuk. En dan bij de Cool Waters is het tweede stuk. Dan krijg je het
Totem Dance, dat is treden. En dan Hymn to the Great Spirit, dat is het laatste. Oké, maar die werden dan alle Half jaar, ja. Dan kreeg je dus het eerste stukje is een minuut of 5 en dan is het even stil en dan ben je het tweede stukje. Juist. Ja, dus meestal worden wel mijn naam echt in het verhaal. Hè? Ja. Ja, en nou ja, je zei al van, ja, maar wie maakt eigenlijk maar beiden optreden als koor zijnde en als Excelsior? Nou, al een beetje oefenen natuurlijk. Ja. Maar wat voor vestjes maar we dan verwachten? Want een brassband en een koor, dat is eigenlijk meer een shantykoor weer, hè, maar je bent er oergeen naar een koor. Wat mag je daarvan verwachten? Nou, als je weer het dorp van Wim Sonneveld, dat doen we samen met het koor en het korps. En met het korps en haast het lied van de vrede. Dat is speciaal kneur voor de hellingbazen Toos Riechman. En dat zongen we dan ook gezamenlijk. En we hadden dan hebben we ook nog gezamenlijk Let Jim Gaan Vrienden. Zodat we de jongen perfect afsluiten. Oké, Let Jim Gaan Vrienden. Ja, precies. Ja. En dat doen ik maar eenmaal. Dat doen we allemaal, ja. En daar zet die Confest of Paradise zit daar naar voren natuurlijk. Dat is, in principe hebben we 2 klassieke stukken. Want uiteindelijk de vrede, het lied van de vrede. Dat is uiteindelijk de Jong Messias. Nee, de Jong Amadeus. Is het, ja. Ja, en Conquest of Paradise is echt een klassiek stuk. Ja, maar dus ik moet uit de zien en je hebt allebei eerst een stukje, die ene 24 minuten ook, die ene het koor, let's say, en dan de brassband 24 minuten. Dus zelf vast heb ik een pauze in zitten, denk ik. Want de meesten die, je moet eigenlijk natuurlijk een beetje, dus de keel terug smarren en de handen even los meidje. Ja, nou, daar kan ik nog wat verzetten. Het is een tientje intree. In de voorverkoopkaarten. En dan kregen ze eigenlijk nog gratis koffie en thee. En de jeugd kreeg geen ranje kregen. Wordt hun gratis omgebend door de Hellingbazen en Excelsior. Dus waar kun je van Sadjoet zo'n mooie jongen gaan? Nee, en dan eigenlijk nog in een hele mooie locatie. Hè? Want je zei altijd een heel grote locatie. Nee, maar ook hoeveel mensen kan met kwijt? Nou, wie had 200 kaarten drukken letten, dus die kan er ook invallen in principe, hè? Ja. Maar dat is nog een plak, hoop ik. Want als ik dit verhaal zie, dan wordt het een mooi concert. Ja, dat wordt echt een eenmalig iets. Ik bedoel, maar zulke meisjes in deze regio eigenlijk net mij. Nee. Dat dit wordt. Nee. En dat zou jammer zijn dat de mensen dit gaan letten. Want want net al de inwoners van Wouwen natuurlijk, de hele regio is welkom. Ja, de hele regio is wel. Daar is het ook voor de regio. En voor de tijd hebben we nog een prachtige verlokking staan. Dus voor Els wordt wel. Dus dit heel wat op programma. Je kent een meisje, hoe je wil. Je kent een mooie klapje, misschien maar de brassband of maar de koor. Nou, 1 keer, 3 mei, dus onkomen steun. Ja. Van hoe let tot hoe let? Zo'n worden de door iepen en we beginnen 8 uur. Nou. Ja. En dan mag ik nou even één ding zeggen. Ja. De akoestiek is gigantisch mooi. Ja, want je hebt zwaar. Je hebt zijn onderzoek kan trouwens nog al je kleden, hè, om die akoestiek natuurlijk te krijgen. Ja. Dus, en het is een tenniszaal, dus de geperforeerde plaat. Daardoor kreeg ze uiteindelijk ook net die holle klanken. Oké. Dus prachtig mooi. Uw dirigent die had het met het jubileum, de 100-jarig jubileum, aan de rek in. Die zei, ik ga in het kerk geweest, waar het zo mooi net is als hier. Zo'n goede akoestiek zit. Dit is wel een opstekker, hè? Het is voor de mensen dus wel iets, omdat zij van, ik wil iets moois met meisje. Ik hoor technisch. Nou. Perfect. En welke de kaart waar hel je, Jan? Nou, in Van Worden bij Elzinga de fietsmaker, daar ben de kaart nu in de voorverkoop. En de leden van de Hellingbaan en Excelsior, die hebben hun eigen mensen die de kaart nu in de voorverkoop doen. En had er nog plakken dat mensen denken van, ik wil nieuw toch in, ik ga een kaart, ken dat? Dat ken nog. Vol is vol, is dat zo? Ja, vol is vol, maar in de voorverkoop, dan kost je ze 12 euro. En in de voorverkoop kost je ze een tientje. Dus, dus dat is het verschil. Dat is het verschil. Maar je krijgt wel drinken en je krijgt een bakje koffie en thee. Wat ze maar hebben, thee en koffie. Dat wordt van onbeen terug Excelsior naar de Hellingbaan. Wij wensen hier, als collega's onder kwam van RTW NOF, je hebt een hele mooie jongen staan. Een soort mensen en echt een product willen, want daar gaat het natuurlijk ook om. Ja. 12 verschillende groepen, mijn kwam er, willen mensen plezier, maar echt voor de mensen op de tribune. Ja, nee, dat gaat er precies om, daar doen we het ook voor. Nou, Tegen dank en ik wens je nog een heel mooi Pinksterweekend. Dankjewel.